Water was een echt probleem geworden. De rivier was vergiftigd en die vreselijke bruutruk verbood iedereen uit de vijver te drinken, behalve de witte herten. Zijn slachtoffers waren twee nieuwkomers, twee lieve dassen. Oh. Schaduw! Oh. Ik ben Bauer en dit is mijn vriendin Schaduw. Ze is echt niet lekker, vrees ik. Schaduw knapte gauw op, maar opnieuw waren de wezels dakloos. Ga jij maar terug naar het Witte Hertenpark, jij waardeloze sul. Dapper gezien? Dapper? Nee, dat denk ik niet. Hij komt hier iedere ochtend. We rennen. Hij komt altijd, altijd. Waarom doe jij hoe? Deed ik niet. Ik hoorde je met dit hier. Was ik niet? Je zoekt nog altijd uil, hè? Oh, misschien. Ze is al lang weg. Zal wel een vriend hebben. Als ze dan een vriend heeft, waarom komt ze dan niet terug? Ze wil niet dat die domme wezel gemeen doet tegen haar vriend. Hij zal wel een schoffelvogel zijn. Ze kan niet weten dat wezel en suffert weg zijn. Zie je ze? En dat het hier nu vredig is? Ik zie ze. Blijf kletsen. Het lijkt wel of iedereen het park verlaat. Frits is ook al vermist. Dapper zou er nooit van doorgaan. Hij zeker niet. Niet zonder waarschuwen. Achter mij, riool, laat me met je muizenverstand. Mag ik ten aanval zeggen? Ik zeg ten aanval. Ik ben de leider. Wie ben ik? Pestkop, pestkop, pestkop. Ga vooruit dan maar. Brul het. Ten aanval! Snel, ga naar Vos. Pak dat gelijk. Er zijn er miljoenen. En jij dan? Mij krijgen ze nooit. Ja, ik ken die plek. Ik vind hier zeker een vriend. Heel zeker. Woehoe! Joehoe! Ik ben het. Klaar of niet? Hier kom ik. Joehoe! Hé daar! Hallo! Ik ben het maar. Oh jee. Stomme dingen. Waarom? Uil. Waarom? Uil. Worm. Oh, sorry. Ik heb geen wormen. Jij hebt toevallig geen andere uilen hier gezien soms? Grote, mooie mannetjes misschien? Worm. Jij hebt ons het al verpest. Het spijt me uiteraard erg.
Maar ik dacht dat je mij zou herkennen. Ik heb jou nooit gezien. Zeg er dat ik er nooit eerder gezien heb. Nooit. Hij zegt je niet te kennen. En ik geloof hem. Ik ken je. Ah, eindelijk een vogel met verstand. Ken jij Vos nog en de beestenbosdieren? Nee. Wij hebben elkaar ontmoet in de toren. Bij de vleermuizen. Maar je vloog weg voor ik jou kon zeggen hoezeer ik van jou... Oh, jij. Yeah. Ja. Eigenlijk zoek ik een... Nou ja, als je het weten wilt, een vriend. Ik zal je vriend zijn. Hoe durf je? Ik hou van je. Van sinds ik jou in de toren zag, hou ik zo. Doe niet zo ridicul. Je bent een roek. Ik ben op zoek naar een leuke mooie uil om een vriend te zijn. Die vind je niet. Jij niet. Niks van. Jij hebt geen warm hart die arme vogel zo te behandelen. Zeg er dat ze geen warm hart heeft. Zei ik al. Warm. Ik heb wel een warm hart. Heus wel. Warm. Sorry. Slonzige roek. Waar ben je? Joehoe! Waarom? Zeg dat ze ophoudt. Zwijg! Waarom? Ik heb deze vergadering van ouderen bijeengeroepen om een actieplan te bespreken rond zekere problemen die de vrede in het hertenpark bedreigen. 1. Er is truck. Die is getikt. En al even ernstig, Fluiter zei daarnet dat er dozijnen ratten zijn opgedoken in het park. Dat is juist, maatjes. Ik heb het nog gezegd. Ratten? Hij valt nog flauw. Huh? Helemaal niet. Je zei dat ik gek was, niet waar, Vos, met die ratten? Spijt me echt, Pat. Blijkbaar ben je niet gek. Ik ben niet gek. Ze zijn met miljoenen. Miljoenen. Ik ben 2 belangrijke veren kwijt. Landen wordt nu nog moeilijker voor me. Huh? Terug, kleine rattenvriendjes. Niet bang zijn, ik ben je vriend. Met jullie kleine, sluwe oogjes. Oh. Vos, ik hoorde een van mijn konijnenvriendjes vertelde het. Is alles goed met hem? Het gaat voortreffelijk, bedankt. Hij zei dat er een oudere vergadering was. Ik weet dat ik hier niet ben, maar ik ben best oud op andere plekken. Op 1 bepaalde plek ben ik zelfs heel oud. Oeps, op een pad trappen, gelukt ervan. Kijk uit, maatje. Mag ik een oudere zijn, alsjeblieft? Toe. Tuurlijk, Bauer. Je bent welkom. Ik zeg dit niet graag, maar de struiken zitten vol ratten. Dat komen we hier bespreken, onder andere. Uiteraard kunnen ze niet in het park leven bij ons. Waarom vragen we dat grote mooie hert niet om ze weg te jagen? Niet zo'n best idee, dank je. Nee, niet zo aardig voor de ratjes. Hallo, maatje. Ik ken hem. Hem loop ik altijd tegen het lijf. Hallo, bevende rattige vrienden. Pak hem. Stamp hem fijn. Mou hem. Laat hem. Er is erger aan de hand. Dapper is verdwenen. Dapper? Ken ik die Dapper? Het is mijn zoon. Linka's zoon. En mijn kleinzoon. Hij moet zeker een vos zijn. Hij kan niet verdwenen zijn. Hij is ergens gaan spelen. Niet zonder het me te zeggen. Ik heb overal gezocht, maar er is veel meer. Echt. Toen ik naar hem vroeg, zag ik nog veel dieren die vrienden zochten. Dapper is niet de enige vermiste. Ik heb mijn papa dagen niet gezien. Ik zocht en ik zocht. Zie je,
Er is iets ergs gebeurd, zeker. Hij is te dapper voor zijn eigen goed. Je weet nooit in welke nesten hij zich werkt. Het helpt helemaal niets, al dat gepraat. Ik verklaar de vergadering gesloten. Op weg, iedereen. Zoek dapper. En papa? Haasje, wacht op me. Was hier geen bijeenkomst? Zal ergens anders zijn? Dapper! Dapper! Dapper gezien? Nee, mijn papa gezien? Nee. Schapen. Wij kunnen kwaad worden als ze ons te vaak schapen noemen. Daar ginds, die hoge muren en die poort. Wat dan? Wat is dat? Wat gebeurt daar? Ik vroeg jullie wat. Hoe kunnen wij nu weten wat dat is? Mijn zorg trouwens. Mijn rotzorg. Schapen. Help! Laat mijn schapen gerust. Ik vroeg ze alleen maar wat. Had je het mij gevraagd? Ik heb de leiding. Die plek daar, de hoge muren, met hekken en spijkers, waar is die voor? Welke plek? Waar? Daar ginds, aan de andere kant van dat veld. Oh, dat weet ik niet. Sorry. Ik ben waardeloos met vragen, altijd geweest. En dat schapenbewaken stomt je af, weet je. Kan je niet even blijven? Alsjeblieft, voor een praatje. Je kunt niet praten met schapen en ik ben erg eenzaam. Ik moet terug naar het Witte Hertenpark. Witte Hertenpark? Ik heb ooit een vos van daar gekend, toen ik een waakhond was. Ik was een slechte waakhond. En dit is nog erger. Het was fijn praten. Ben weg. Nog een klein vraagje voor mezelf. Snel dan. Toen ik kwam aangelopen en ik blafte, was je toen erg bang? Wel, nee. Oh, jee. Leven. Vrede en rust. Ja! Yeah. Ja! Yeah. Oh. Yeah. Suffert, dat was niet leuk. Was ik niet echt waar, was ik niet... Er was een haas. Ik denk dat het een haas was. Ik deed een zalig dutje en jij hebt het verpest met je zulke gedrag. Sorry. Kijk dan wat een voorbeeldje geeft.
Je wilt toch niet dat ze zullen worden, hè? Oh, nee, nee. Ik wil dat ze worden net als jij. Slim en fantastisch. Zul. Fido, Cleo, hier is nog een voorbeeld van hoe je niet moet zijn. Zie je hoe zullig ze zijn? Stomme beesten. Nog stommer dan je vader. En weet je waarom ze zo stom zijn? Waarom? Waarom? Omdat ze niet nadenken. Ze staan maar in dat veld de hele dag, niks te doen, niks te denken. Een wezel denkt de hele tijd. Dat is juist. Een wezel heeft altijd plannen. Ambitie. Ondeugd. Ik ben steeds aan het denken. Niet zoals zij. Er is hier een grote domme hond ergens en zij gaan waar hij zegt dat het moet. Deze kant van het veld, de andere kant, zomaar zonder reden. Kom dan, schapen, je moet niet aan deze kant van het veld staan. Waarom? Ja, waarom? Omdat ik het zeg. Ik ben de schaapshond, jullie de schapen. Wat ik zeg, telt. Ga je kop in een paardentrog stoppen, nee. Oh nee, oh nee, oh nee, toch. Waardeloze waakhond, waardeloze schaapshond. Kon ik maar iets doen waarbij ik mijn geest kan gebruiken. Ik kan denken als ik probeer, ik heb gedachten. Ik heb echt briljante hondengedachten in me. Over dit, over dat. Ik heb net zelf een briljante gedachte. Die vleeshond is juist wat wij nodig hebben. Hij kan op de kleintjes passen, hij kan op de uitkijk staan, jagen, halen en sjouwen, ons redden als ze ons aanvallen. Ja, ja, als de schapen maar niet aanvallen. Hallo. Lach me niet uit, want ik ben maar een waardeloze hond. Dat is niet waar. Wat jij, Cleo? Hij is een waardeloze, harige hond. Zie je? Dat is niet waar. Ik weet iets voor jou. Jij kunt op mijn kleintjes passen. Je kunt ons hele gezin beschermen tegen alle soorten gevaar. Wel, ik ben niet graag schaapshond. Maar wezelhond lijkt me al niet veel beter. Ha, maar een wezel is een slim dier. En dat slaat op jou over, zeker weten. Binnenkort denk jij dubbel briljante, sluwe, wezelige gedachten. Zou dat echt waar zijn? Tuurlijk. Suffert zal je tonen hoe slim wezels zijn. Ja, ik kan spelen met jouw kleintjes. Onze eigen hond. En we kunnen fijn kletsen. Ik zal nooit meer eenzaam zijn. Oh, dank u, mevrouw Wezel. Heel erg bedankt. Ik voel tranen opkomen. Mag ik? Toch maar liever niet. Ik kan niet helpen, ik ben te gelukkig. Vos heeft heel de ochtend dapper gezocht. Hij is heel erg moe. Laat hem slapen. Ja, maar ik heb hem gevonden. Dapper gevonden? Waar? Heb je hem? Ik denk het. Ik weet het niet. Ik volgde een van die rijmachines die de mensen hebben. Hij zat erin. Och, dapper. Ik volgde de rijmachine. Ik was zo snel. Ze reed door een hek met pinnen. Achter hoge muren. Ik moet dat zelf zien. Maar je bent moe. Ik kom ook mee. Blijf hier bij Vosje, Linka. Maar... we zijn niet lang weg. Het komt allemaal wel in orde, wees gerust. Toon me de weg, haasje, en niet te snel. Ik kom. Kijk, dat zijn ze. Ik zei het je. Sst, of ze pakken ons ook nog. Wat doen ze nou, Vos? Gaan ze ons opeten? Ik weet het niet. Die met zijn stok, die was hier toen niet. Dat is de parkwachter. Die hoort op de dieren van het hertenpark te passen, niet ze te vangen. Kom op, we volgen ze. Nee, nee,
Het is wel goed zo, zeker en vast. Dat denk ik. De wachter doet geen kwaad. Er moet een simpele verklaring voor zijn. Maar ze hebben Dapper. Ga Fluiter halen. Zeg hem waar de plek is met het hek, met pinnen en de hoge muren. Hij kan erover vliegen en zeggen wat hij zag. Ja, goed. Zie je wat een goede wezelhond ik geworden ben? Wat is dat voor rommel? Oh, het is geen rommel. Het is uitstekend voer uit de boerderij. Er ligt hondenvoer op de bodem en bovenop ligt bief en friet. Voer van de boer? Oh, ik ben een succes als wezelhond. Zeg me dat ik dat ben. Lang niet kwaad. Ja, dat heb je goed gedaan, Rollo. Oh, nu weet ik het weer. Op weg hierheen zag ik een heel aardige das met een mol bovenop zijn hoofd. Ze zochten dieren uit het grote witte hertenpark, maar ik kon ze niet over jullie vertellen, omdat ik de hondenpak in mijn mond had. Ze zoeken ons. Oeh, dat is fijn. Wel nee, Sul, we gaan niet terug, snap je? Ik heb gezworen dat ik niet terug ga en het is nee. Ja, ja, wezel. En jij, waardeloze harige homp, zeg nooit tegen die dieren van het Witte Hertenpark waar we zijn. Oh, juist, ja, ik begrijp het. Je kunt op me rekenen. Mag ik je gezicht schoonlikken? Zeer zeker niet. Kom op, Suffert, daar gaan we weer. Wat is veilig hier en Fido en Cleo vinden het prettig. Ik wel. Maar ze zullen ons hier vinden, kom op. We vinden wel iets beters. Mijn neus zal jullie vinden in de ochtend. Ik zal de beste wezelhond zijn. Ik beloof het.